Heer, het is nu 4 uur. Je hebben dik 2 jaar bij elkaar zitten. Hoe verroemd dat peteer? Hoe verliep dat gesprek? Nou, eigenlijk heel goed. Want ik heb vanaf het begin af aan gezegd, het is een beetje een storm in een glas water. En als dan de emoties er een beetje af zijn, want we hadden allebei wel een reden om een beetje boos te zijn, dan ben je het ook al vrij snel eens. Ja, waarom wie een Jolilk? Nou, ik werd een beetje pissig omdat ik plotseling een opgewonden briefje van meester Stoker kreeg. En Veenstra, waarom wie een Jolilk? Ja, omdat er een aantal dingen gezegd waren die niet helemaal waar waren. En dat is nu uit de lucht? Ja, daar hebben we uitvoerig met elkaar over gesproken. Robert Veenstra spande jeder een kort pleitoons in Derksen en VI. Die stuurde een bod aan de nuances van jerdere publicaties over hem. Nevens het sportbeleid zou Veenstra net goed met de cijfers en de inrekkers van SCRV omgaan wijzen. Veenstra wie je min te spreken, moet deze beweringsjoerd wel lezen met de bewijsstukken erbij. Veenstra is van de media terug 2 journalisten van VI in bijwijzen van haatredacteur Derksen interviewd. Na een week waasje werd het interview van 4 zijden gepubliceerd. Meneer Derksen, er komt alsnog een rectificatie. Nee, want een rectificatie hebben we geweigerd. Maar we hebben toen de affaire speelde, hebben we wel aangeboden. We kunnen wel via een interview hier de gelegenheid geven om te nuanceren en eventuele fouten die wij gemaakt zouden hebben toe te lichten. Nou, dat is nu gebeurd en wij zijn heel tevreden met deze afloop. Veenstra zal na je publicatie afwachten voordat er definitief besluit om wol of net het kortpleits in het weekblad terug te zetten.